Goedenavond, het is zaterdag 1 april en dit is het Zeeuwse nieuws van vandaag. Vier mensen zijn vanmorgen tussen wal en schip geraakt nadat de loopplank van een rondvaartschip waar ze over liepen van de kade gleed. Dat gebeurde aan de Beurtvaartkade in Terneuzen. 3 van hen konden op eigen kracht op de kade of op de rondvaartboot komen. Een 4e persoon is met behulp van de bemanning en omstanders in veiligheid gebracht. Volgens een woordvoerder van de rederij kwamen de 4 aan boord om mee te gaan met een boottrip naar Gent. Onder meer door de harde wind gleed de loopplank weg. De rondvaartboot heeft zijn trip naar Gent voortgezet. Nee. Deze ook niet. Nee, ook niet. Vanaf vandaag statiegeld op blikjes, maar het is dus nog even zoeken naar blikjes die daar geschikt voor zijn. Supermarkten mogen namelijk eerst hun verouderde voorraad verkopen. Dus alleen de blikjes die dit logo hebben, die kan je daadwerkelijk al inleveren. Het kostte me toch een minuutje of 5 om het eerste blikje te vinden met het logo erop. Dus ik denk dat er, pak het even, misschien nog zelfs nog ruim, dat er 10% van de blikjes nu inderdaad met statiegeld verkocht gaat worden. En dat de rest de komende weken, maanden zal instromen. De inleverautomaat in deze supermarkt is er in ieder geval klaar voor. Net als de klanten, zo lijkt het. Wel vervelend, want het is veel meer werk. Maar ja, dat is met die flesjes ook, maar je raakt het gewend, dus het is geen probleem. Ja, vind ik goed. Ja, want je ziet eigenlijk best wel veel blikjes langs de kant van de weg. Gewoon een beetje de boel terug inleveren. Dus allicht beter voor het milieu. Voor de streek vind ik het wel netjes dat het toch weer ingezameld wordt, waar ze het vandaan halen bij ons dus. Maar ik vind het natuurlijk wel weer een extra handling die wij hebben. We hebben de apparaten er ook voor moeten ombouwen, dat kost ook wel wat geld. Ja, dus maar buiten dat geld om. Ja, ik begrijp het wel, maar het is voor ons wel een gedoe. Per blikje krijg je 15 cent. Let wel op, gedeukte blikjes kan je niet inleveren. Het maakt niet uit of het zomer of winter is. Iedere ochtend wordt Jaap van Belzen uit Arnhemuiden wakker met gechilp van zijn Mozambique-seizen. Met de tropische vogels is hij voor de 3e keer wereldkampioen geworden op het WK voor siervogels. Van Belzen verklapt zijn geheim. Ik proef ze bijna elke dag met regenwater. Dat is natuurlijk zuiver. En dan vogel die gaat zijn eigen lekker poetsen en die showt zijn eigen. Want dat is een belangrijk punt voor de jury. Zit hij een beetje in, duikt, weet je, dan moet ze naar je presenteren aan een vogel. Dat wat de keurmeester meer op let. Van Belzen heeft al 75 jaar vogels en ieder jaar doet hij mee aan tentoonstellingen. Winnen voelt voor hem als erkenning. Je bent er dagelijks mee bezig. En dat vind ik voor mij echt een bekroning op mijn werk. Dankzij het WK heeft hij er ook weer nieuwe klanten bij uit het buitenland. Hij kweekt zijn vogels voor de verkoop, alhoewel hij daar niet echt rijk van wordt. Een beetje rond de 50 euro per stuk. Dat gaat bij mij niet om geld. Helemaal niet. Ik heb een plezier in mijn vogeltjes, ik heb een leuke prestatie. En dat vind ik belangrijker dan geld. Op het moment dat koploper Kloetingen aan de wedstrijd tegen Zwaluwen begint, staat de directe achtervolger Capelle al met 0-3 achter tegen Goes. Een ideale kans voor Kloetingen om te profiteren en weer een stap dichter bij het kampioenschap in de 4e divisie te komen. Maar dit gebeurt in de 4e minuut. Keeper Mitchell Bravard maakt een overtreding op Patrick Triep van Zwaluwen. En dan mag de ploeg uit Vlaardingen een strafschop nemen. Achter de bal Piotr Jongste. Oog in oog met Bravard en die is kansloos. 0-1 voor Zwaluwen al in het begin van de wedstrijd. En Bravard natuurlijk balen. Eerder dit seizoen had Kloetingen al heel veel moeite met Zwaluwen in Vlaardingen. Toen werd er overigens wel gewonnen. Dit is een gekke inzet van topscorer Ruben de Jager, beland op de lat. Het is een levendige openingsfase. En hier krijgt Piotr Jongste een grote kans op 0-2. Want Zwaluwen is de beste ploeg. Dit gebeurt vlak voor rust. Dit is een hele goede actie van Erik Fortes. Maar keeper Mitchell Bravard is toch de beste man aan Kloetingenzijde met enkele goede reddingen. Na rust. Beetje hetzelfde speelbeeld. Kloetingen krijgt niet veel kansen. Hier komt een grote kans. Dit is Jesse Adams en die zet Edson Gallon vrij voor de goal. En dan is het 0-2, geen buitenspel. Het doelpunt wordt goedgekeurd. En dan gaat Kloetingen een hele zware middag beleven op het eigen Westerlo-park. Dit is Jesse Adams en de bal gaat voorbij Bravard en dan is het zelfs 0-3. Ruim 20 minuten voor tijd.
Kloetingen krijgt zoals gezegd niet veel kansen. Toch komt er nog een doelpunt via Reguilo van de Pitten. Een mooie kopbal, een kwartier voor tijd 1-3 en dat is ook de eindstand. Kloetingen verliest, maar heeft overigens geen schade, want Capelle gaat ook onderuit met 2-5 tegen Goes. En dus blijft de voorsprong van Kloetingen 6 punten op de ranglijst. Het lage drukgebied, wat gisteren voor een onstuimige dag heeft gezorgd, is ook vandaag weer dominant aanwezig in ons weerbeeld. Er zijn vandaag maar weinig droge momenten geweest en in combinatie met de regen van gisteren zorgde dit voor behoorlijk verzadigde velden. Verschillende buienlijnen draaien namelijk om dit lage drukgebied heen en deze buienlijnen sleepten over Zeeland. Gelukkig komt er wel een einde aan al deze regen en wel vannacht. Het lage drukgebied heeft inmiddels ons land verlaten in het oosten en dit lage drukgebied neemt ook al deze buienlijnen mee. Vannacht wordt het vanuit het noordwesten droog en het koelt af naar een graad of 6. Morgen begint de dag met vooral hoge bewolking, maar in de loop van zondag wordt het vanuit het noorden echt zonnig. Doordat de wind is gedraaid naar het noordoosten, hebben we wel de aanvoer van wat frissere lucht en met 9 tot 10 graden wordt het dan ook zeker niet warm. Maandag wordt een zonnige dag met een zwakke tot matige oostenwind en het wordt dan wederom een graad of 9. De dagen die volgen blijven op wat sluierbewolking en een lokale stapelwolk na overwegend zonnig. Overdag 9 tot 10 graden en in de nacht koelt het dan sterk af, met in het binnenland kans op wat lichte vorst. Voorlopig in ieder geval dus rustig en droog lenteweer, met temperaturen een stukje lager dan normaal. En tot zover. Later vanavond kunt u nog kijken naar de finale van de Terugkijkquiz. En ben ik bij u terug met Zeeland de Week, met een overzicht van het Zeeuwse nieuws van de afgelopen week. Dus graag tot zo.